Kijk op het demonstra i prueba. Gedurende een periode van 24 maanden, vanaf het begin van de exploitatie, ten alle tijden haar op realistische veronderstellingen gebaseerde, bestaande en potentiële verbeteringen kan nakomen. Dus wat ik prueba, 24 luna largo. Dus anya, fe ora kubo começa a explotação, ku basariba comprometimento na realístico, bo por cumprir kubo obrigação que vem contrato nan, tanto esnang bo tingaba ku bo tabaiting. Anto edi dos, para nós compreender bom, nós temos compreender que ora para inciso 1, een onderneming die een aanvraag indient, toont aan dat zij dubbele punt, ons bijna die dosexigentie, B, over voldoende middelen beschikt om de voorbereidingskosten die gemaakt moeten worden, voordat men met de operatie begonnen kan worden te dekken, gedurende een periode van 3 maanden vanaf het begin van de exploitatie naar vaste en bedrijfsuitgaven die voortvloeien uit de exploitatie volgens haar bedrijfsplan en die op realistische onderstellingen zijn gebaseerd te denken, zonder dat rekening wordt gehouden met de inkomsten uit exploitatie.